jongens, ik ben Dennis, a.k.a. Denske. En vandaag hebben we jullie wat live Modern Warfare 2 op Crash. En ja, Modern Warfare 2 is lang geleden dat ik heb geüpload. En Crash, sowieso mijn favoriete map. Of ik denk één van mijn favorieten sowieso. En of het mijn meest favoriete is, weet ik niet. Maar in ieder geval, ik vind het echt een top map. En ik heb hem echt heel vaak met plezier gespeeld. Dus ik hoop dat het nou ook het geval is. En ik hoop niet dat het zoveel als hij in deze match zit en dan bij de enemy. Want dan hebben we een probleem. Want dat zijn noobtubers. En die zijn enorm irritant. Ja, die hebben gelukkig first kill. Mooi. In ieder geval, ik speel met de Famas, zoals je kan zien. En een burst Famas met silencer natuurlijk. En verder rest gaan we proberen om een live nuke te halen. Ik weet niet of dat haalbaar is. Aangezien er altijd heel veel hackers in het spel zijn. Maar ik heb er nog geen gezien. Maar ik mag niet te hard zeggen. Want anders denk ik dat ik ze daar ook nog tegenkom ook. Verder naar deze hoek. Want ik vertrouw daar dat linker muurtje niet. Ik kom er altijd overheen blieken. Dat is niks. Daar ook. Kijken. Ze zit hier boven mij, ik hoor het. Alleen, claimer. Nee, niks. Nog niks. Nee, zit hier niemand. Ik dacht dat ik echt koos hoorde. Dan zullen ze hier niet ver vandaan zitten, dat weet ik wel. Oeh, flik hem kan naar beneden. Lol. Oh. Nee. Hoe kon die kerel gelijk op mij schieten, man? Moest je al heel dan de gebouw staan te aimen? Oké. Het gaat tot nu toe nog best goed. Daar ligt iemand te campen. Wauw. Had je hem gezien, joh? Had je hem gezien? Mensen. Trouwens, als je hem niet had gezien, dan moet je hem terugspoelen. Hoe makkelijk is het? Jullie kunnen terugspoelen. Ik niet. Ik vertrouw links niet. Daarom stond ik zo dicht langs de muur. Dan lopen ze me voorbij. Nee. Oh, ik heb hem. Nice. Ik heb nou al mijn herrie hier. Shit. Er zit een enemy ergens hier. Of oppassen, want mijn teammate. Ze zitten rechts van mij. Ik weet niet of mijn teammate hem heeft. Ik weet ook niet hoeveel er zijn en waar ze zijn. Dat weet alleen mijn teammate. Daar waren ze. Even rustig aan doen. Oh, wacht. Er zat iemand. Snel. Hopelijk een sniper. Als je net wat goed had gekeken, zag je dat er nog iemand zat. Ik weet niet of er nog een sniper ligt. Ik hoor iemand achter me lopen. Teammate is dood. Ik hoor hem. Ach, geluk mee. En dan hoop ik dat mijn teammate hier binnen komt zitten. Dat hij mijn handje kan helpen. En er is hier iemand dood. Alsjeblieft, geen shotgun. Hij heeft een A12 volgens mij, die enemy. Zal ik net horen aan het schieten. Nou heb ik een probleem. Ik wil even zekerheid hebben dat hier niemand binnen zit. Wow. Rennen. Wow, dat was close. Wacht. Even stun. Ik vertrouw die noobtjes niet. Al mijn teammates gaan hier dood. Maar ik weet niet precies waar mijn teammates zitten. Welke verdieping. Dus ze kunnen niet gewoon naar binnen natuurlijk. Oké, Renaat. Oké, volgens mij is het nou redelijk veilig. Nou kan ik weer een beetje rondkijken. Nee, teammates gaan hier allemaal nog dood door Sanuses. Oh nee, ze gaan niet dood. Ik dacht dat ze dood gingen. Dan zal ik maar lopen. Ah, jezus, ik kan niet kiezen. Nee, ik krijg een assist. Zal ik hem op afgaan of niet? Want dit schiet ook niet op. We gaan er maar gewoon op af, want holy fuck. Komt er wel gewoon in deze enemy aan, lol. Ik ga even weg hier. Gotcha, chop gunner. Zeker nice. Ik hoop dat in een kort potje snelle nuke wordt. Ik ben benieuwd of ze schieten hem gelijk uit de lucht. Kan ook. Waar zitten jullie? Mooi. Oh, ik zag ze niet eens. Oh, zie dit. Vol in een spannend schieten. Dit wordt hem, jongens. Dit wordt hem. Ha, live nuke. Mooi. Of ik moet nou gekild worden. Wat ik niet ook. Ja, dat is zo leuk in de spellen. Als er geen hackers in zitten, is dit spel zo chill om te spelen. En dit, ja oké, deadstreaks. Dat is nou een probleem. Ik zit op 22. Ik moet nog kills gewoon. Ik heb hem niet. Maar ik zit niet ver vanaf. Dan kwam mijn herrie net ook niks gekild had. Dus. Ah, nee. Die weer mag geen nuke. De teammate zit ook op streek.
Op een kleintje. Ik zit op iets hoger dan hij. Oh! Wauw. Dankjewel, teammate. Even kijken of ik ze eens kan zien. Snipertje. Nee, jij niet. Wow, met een beetje geluk. Wauw. Jongens, zag dat. Dat was fucking lucky. Maar we gaan gewoon verder. Want het potje zit er nog lang niet op. We zijn nog niet eens op de helft. Dus we kunnen makkelijk nog eventjes verder. Ah, zullen we... Nee, ik denk niet dat het mogelijk is. Ik ga proberen een dubbel nuke. Maar ik denk niet dat het haalbaar is. Begin ging gewoon heel goed. Maar ze gingen steeds meer campen. En ja, ik wou er ook niet op af, zoals je ook al aan mijn gameplay zag. Oh, die zat daar te campen. Oh mijn god, kijk dit. Ja, ready for launch, dat weet ik. Die teammate doet ook gek, jongen. Met zijn Pavlo, chopgunner. Wauw, nou gaat het echt fout, man. Nou gaat het helemaal verkeerd. Nou ga ik alleen maar dood. Ja, nou ga ik ook steeds weer op een span af. Maar ze blijven daar campen. En dat is slecht voor mij. Maar ik kan er eigenlijk weinig tegen doen. Oké, gotcha. Kijk waar ze zitten. Daar binnen zitten ze ook te campen. Wat? Wat zat jij? No shit. What the fuck? Ik zag hem echt niet. Ik ga dit echt trouw terugkijken, heel deze gameplay. Want dit zijn echt van die rare dingen waar ik dan niet tegen kan, weet je wel. Ik ben nu al 4 keer op rij dood gegaan, hè. Pakken... P9. Nee, ik kon die P9, dat is vet. Ah, dit wordt sowieso geen dubbel mogelijk, omdat ik gewoon niemand me tegenkom en dan houdt het op. Wauw. Heb je mijn pistooltje? Kijken. Who the fuck? Rapid fire controller match. Oké, we gaan hier naar boven. Ik weet echt niet waar die enemies zijn. Er zijn er maar een paar, maar dit zijn echt heel irritante mensen. Daar zag er eentje campen volgens mij. Nee. Ja, bedoel ik. Ik zie geen enemies meer. En dan word ik helemaal gek. Dan ga ik helemaal zoeken. En hier. Terecht, man. Haal me net met het pistooltje. Get turned on, bitch. Ah, dit wordt... Geen dubbel. Maar dat hoeft ook niet. Even kijken. Oh, shit. Daar zat een noobtuber. Dan sprong naar beneden. Daarboven. Uit dat raapje. Ik weet niet of je daar die grenade zag vliegen. Come on. Show your face. Dit speelt echt kloten nou. Gewoon om het feit dat je weet. Zij weten net zo goed als wij dat ze niks meer kunnen doen. Dan gaan ze enorm campen. Wow, wow, wat? Ik raakte hem 3 keer met burst. Maar dit is zo gay, hè. Moet je kijken. Dat is zo sterk, die deadstreak. Dan heb je volgens mij echt 400% leven. Zag je hoe vaak ik hem raakte, man. Dat was echt onvoorstelbaar. Normaal is 1 burst de kill. Heel soms 2. En we hadden gewoon 3 keer geraakt of zo, weet je. Dat is gewoon fucking raar. Is niks. Naar boven zat hij. Ja, dit was omdat ik hem door de muur heen schoot. Moest ik hem vaak hitten. Oh, zag mij aimen. Ik denk dat ik zo meteen mijn nuke mee inkouw, want het gaat helemaal de verkeerde kant op. En ik ga zo meteen even met mijn vriend ga ik even snipen. Misschien dat ik ook even record. Misschien vet. Ik weet niet of dat wij het nog zo goed kunnen als vroeger. Maar vroeger hadden wij dat fucking zuiver. Nee, maar in ieder geval, nou vind ik het terecht. Kijk hoe ik gekild word. Ik word genoobtjoep. Dus ik vind het terecht om hun eens even te straffen met een nuke. Tactical nuke incoming. Ik heb het aan het einde echt verneukt. Ik had echt een mooie score bij het begin. En aan het einde was het helemaal niks meer over. Maar dat maakt niet uit. Ik heb een nuke. Enemies gaan dood. En ze hebben het verdiend, ze hebben het verdiend. 34-9, jammer van het einde dat ik echt enorm vaak op rij dood ben gegaan. Ik stond echt gewoon 25-0. En nu sta ik 34-9, dus dat is best wel slecht. Maar in ieder geval, de gameplay was op zich wel lachen, denk ik. En ik hoop dat jullie het leuk vonden. En als jullie meer Modern Warfare 2 willen zien, dan moet je het maar achterlaten. Maar alleen het probleem is dat het niet echt aan mij ligt, maar het ligt vooral aan het spel. Want er zitten zoveel hackers in dat het bijna niet te spelen is. Dus het is heel moeilijk om hier een commentary voor te maken. Maar in ieder geval, ik hoop dat je het leuk vonden en tot de volgende keer. Houdoe.